Wie van jullie voelt er nou voor techniek? Vertel eens, snap je er wat van? Nee, Wat wil je zelf gaan doen dan? weet ik nog niet. Nee? Maar niks met dit. Waarom? Niks van mij. Niet voor jou, omdat je vieze schoenen krijgt. Ja. Nee, ik vind het niet zo heel leuk om te doen en zo, maar het is wel leerzaam. Ja. Maar techniek is niks voor jou. Nee. De Jordans zijn fucking naar de kloten. Wat zeg je? Niks. Ik vind het vooral mooi in de techniek. Het is een proto-aanwisseling, het is een breed vak, doe ik alle kanten op. Er is een kantoorbaan, ook is bijvoorbeeld een betonmixer rijden. Nou, ik denk niet echt dat ik daar iets voor voel of dat ik daar slim voor ben. Dus. Hij als vrouw in techniek net te krijgen maar een soort vooroordeel. Nou, ik denk dat dat wel tafelt met de vooroordelen. Ja, du moest die mensen staan. Je moest net alles heel persoonlijk aanlopen wat altijd naar oordeel zijn wordt. En dan was gewoon dezelfde wezen, denk ik. Dat is het belangrijkste, maar ik denk dat ze in elk vak dezelfde wezen moest. Wat vond je ervan? Ik vond het wel heel leuk en interessant om te kijken wat ze hier allemaal gaan maken en zo. En is techniek wat voor jou? Nou, dat weet ik nog niet echt, nee. Ik vind het gezellig in de techniek met de mannen om je heen. Ze zijn riocht aan zee, ze wet op stjet. Het is duidelijk qua communicatie. Er is weinig roddel en achterklap om het samen te zeggen. Als ik het echt zelf wel later als beroep zou worden, dan dat kan best. Lijkt me wel leuk. Dat is wel heel leuk. Ja. Dus die mogelijkheid is er nou wel? Ja, denk het wel. Maar ik weet het nog niet precies, want je kan heel veel verschillende dingen doen in de techniek.